Hoi, welkom hier in de Grote Sociëteit in Maastricht. Dankjewel. Een tijdje geleden, hoe gaat het met je? Het gaat goed, het gaat zelfs heel goed. Druk voorjaar gehad, denk ik niet? We hebben een druk voorjaar gehad. We hebben 3 evenementen in april gehad, 3 grote evenementen. Ja. En nu zijn we nog deels aan het herstellen, maar ook uiteraard aan het evalueren en meteen doorkijken naar de volgende evenementen. Ja. We spraken elkaar, de serie het 5 jaar geleden, maar we kwamen er net achter eigenlijk al 6,5 jaar geleden. Ja. Het is in die 6,5 jaar geleden wel als een sneltrein of als een daverend peloton gegaan met het bedrijf, kunnen we wel zeggen. Ja, klopt. We hebben ons de afgelopen 5 jaar de ontwikkeling doorgezet. Ja. Natuurlijk met evenementen als de Amstel Gold Race, die we toen ook al in ons portefeuille hadden. Maar inmiddels organiseren we ook bijvoorbeeld iets heel anders dan wielrennen. Bijvoorbeeld de kerstmarkt in de gemeentegrot van Valkenburg. Ja. Hebben we een aantal edities van Wijnrestaurant op het Land georganiseerd. Dus daar zijn we wel trots op. De ontwikkeling zet zich door. Ja. Was het een geleidelijke groei de afgelopen 5 jaar? Of was het een weg met ups en downs, om het zo maar te zeggen? Misschien is ups en downs erg extreem. Erg extreem, inderdaad, om het zo te noemen. Want gelukkig hebben we, in de coronatijd heeft iedereen zijn downs natuurlijk wel gehad. En zeker in de evenementenwereld. Het was een geleidelijke weg. En een geleidelijke weg ook met bewust een aantal keuzes maken. Kiezen voor bepaalde evenementen. We hebben het wereldkampioenschap cyclocross georganiseerd. Een eenmalig heel groot evenement in Valkenburg. Maar we hebben de afgelopen jaren, en ik denk dat we die 6,5 jaar geleden ook al organiseerden, Maastrichts Mooiste bijvoorbeeld georganiseerd. Ja. Daar zijn we bewust in 2019 mee gestopt. Omdat het niet meer echt in ons portefeuille paste. En qua planning was het ook lastig. Maar het is toch een sportevenement? Het was een fantastisch evenement in het centrum van Maastricht. 5000 hardlopers, wandelaars. Dus het gaf ook een kick aan ons bedrijf en ons team. Alleen we merkten wel dat we in april een hele drukke periode hadden met ons hoofdevenement, de Amstel Gold Race. En dan meteen 5 weken daarna alweer Maastrichts Mooiste neer te zetten. Ook in een andere wereld, want de hardloopwereld is toch een andere wereld dan wielrennen. Heeft ons uiteindelijk doen besluiten om het evenement te verkopen. Ja. Dus ook bewust keuzes gemaakt de afgelopen jaren. Is dat makkelijker geworden of blijft dat moeilijk om tegen iets nee te zeggen? Want je krijgt een aanvraag of je zet zelf ergens je schouders onder. Ja. Maar dan na alle afwegingen op een gegeven moment, we gaan het toch niet doen. Nou, dat blijft lastig. Ik weet 6,5 jaar geleden dat ik overal ja op zei. Elk evenement wat er naartoe kwam, of het nu een gemeente was of wat dan ook. We zeiden overal ja op en nu maken we toch bewuster keuzes. Ook omdat we de kwaliteit willen leveren wat we ook daadwerkelijk toezeggen. Maar ook om af en toe eens, voor zover het kan, gas terug te nemen. Niet alleen ik, maar ook personeel natuurlijk. Ja, daar ben je wel bewust mee bezig. Van goed, voor de omzet zou dit interessant zijn, maar dan kan ik mijn team een maand later bij elkaar rapen, om het zo maar te zeggen. Ja, dat zeker. En voor de omzet kan het interessant zijn, maar dat wil nog niet zeggen dat je daar ook daadwerkelijk iets aan overhoudt. Nee. Dus we merkten ook, en corona heeft er ook wel meer eigenlijk wel aan geholpen. We merkten toch dat we ook een aantal dingen aan het doen waren, die deden we. We waren daar weken aan kwijt, we waren het weekend waren we van huis weg. En dan kwamen we maandag of dinsdag terug en dan dachten we, leuk evenement. We kunnen op social media roepen dat we het evenement georganiseerd hebben. Maar ergens moet er natuurlijk ook iets overblijven. Ja. En dat helpt wel bij het bewuster maken van die keuzes. Ja, precies. We gaan het deze reeks niet te veel hebben, steeds over corona. Maar goed, als je op 5, 6 jaar terugblikt en 2 van de 6 jaar gaat over corona, kunnen we natuurlijk niet helemaal onbesproken laten. En je zei het net kort, het had wel iets van een impact. Maar als het in één sector een impact had, dan was het toch wel in jouw sector? Of valt dat wel mee? Nee toch? Ja, alles. Nee, uiteraard. Laat ik even beginnen met inderdaad de evenementensector is natuurlijk heel hard geraakt. En in alle maatregelen van de overheid werden we pas als laatste eigenlijk gehoord en geholpen. Als ik puur naar de Pepper Company kijk, dan ben ik er goed vanaf gekomen. In die zin dat we een aantal opdrachtgevers hebben, zoals de Amstel Gold Race, als de gemeente Valkenburg met de kerstmarkt, die voortdurend hebben gezegd, jullie moeten gewoon de Amstel Gold Race organiseren, jullie moeten de kerstmarkt organiseren en we zien al wat er gaat gebeuren. We kunnen niet hebben dat we nu zeggen het gaat niet door en over een half jaar blijkt het toch door te kunnen gaan. Ja. Dus daarbij kon ik wel die 2 evenementen organiseren.
Met als gevolg dat mijn opdrachtgevers klaar stonden om mijn uren en onze inspanningen te betalen en te belonen. Ja. Ook op het moment dat we bijvoorbeeld in 2020 last minute de Amstel Gold Race moesten annuleren. Dus wat dat betreft is het ook blijven doorlopen? Is het blijven doorlopen bij ons. Ja. We hebben voortdurend georganiseerd. En daarnaast hebben we ook toch evenementen die we in eigen beheer doen. Ook daar, we hadden toch weinig weinig te doen. Dus we zijn gewoon die evenementen gaan organiseren. En soms 4 dagen van tevoren moeten annuleren. En soms zo hadden we een evenement dat heette Wielerfestival Kouwberg. Ja. 1 september ging de evenementenwereld weer open. En 3 september organiseerden wij Wielerfestival Kouwberg. Met 1500 mensen. Dat was zeker in die tijd een flink aantal. Het is ook wel een frustrerende periode, niet? Je zegt, we zijn blijven organiseren en dan komt de persconferentie en dan gaan we weer iedereen afbellen, want je weet het al, je hebt het ook al gezien. Waarbij het meest frustrerende moment was, corona kwam natuurlijk februari 2020, april 2020 ging de Amstel Gold Race begrijpelijk niet door. We hebben gevochten voor een nieuwe datum, die kregen we 11 oktober 2020. In heel Europa werd er gefietst, werden er wielerwedstrijden georganiseerd. En op het moment dat hier, vanuit Maastricht, dus 20 kilometer hier vandaan, de Waalse Pijl werd verreden, werd ons medegedeeld dat wij de Amstel Gold Race niet mochten organiseren. Ja, dat is heel frustrerend natuurlijk. Maar goed, daar leer je dan ook wel mee omgaan. Ja. Wat had je bedrijf er nu, als die 2 jaar coronatijd er niet waren, nu anders uitgezien? Of had je meer evenementen al gehad? Of was je al... Of kun je dan niet echt zeggen dat het zo'n rem erop heeft gezet? Of, je weet het natuurlijk niet. Maar... Nee, je weet het inderdaad niet. Nee. Dus dat is een beetje gissen. We hebben natuurlijk wel wat gas moeten terugnemen. Ik denk niet... Je weet het niet. Misschien waren er wel een aantal grote evenementen die nu toch in de koelkasten zijn verdwenen. En die nu langzaam weer uit de koelkast worden gehaald. Wellicht hadden die nu al plaatsgevonden. Maar puur kijken naar ons portfolio, de Amstel Gold Race en de Kerstmarkt en de Volta Limburg Classic, die bestaan allemaal nog. En de evenementen die we niet meer organiseren, daar hebben we bewust even een afstand van gedaan. En corona heeft voor die bewustwording mede gezorgd. Maar daarnaast is het ook de ontwikkeling van het bedrijf. Je kiest de kwalitatief goede evenementen. Ja. Afgelopen jaren uitdagingen gehad. Als je nu dit jaar bekijkt, wat zijn op dit moment de grootste uitdagingen? Of wat is een grote uitdaging voor je bedrijf waar je wekelijks, maandelijks of eigenlijk continu bijna mee bezig bent? Dat je zegt, dat vreet eigenlijk energie en het is niet eigenlijk iets wat meteen toegevoegde waarde heeft, om het zo maar te zeggen. Ja, ik kan niet direct zeggen dat we hele grote issues nu hebben, maar je ziet wel dat toch weer de maatschappij ook wel veranderd is. Enerzijds het hele vergunningentraject blijft toch een lastig traject. We spreken dan wel heel vaak over Zuid-Limburg en één regio. Maar we hebben bij zo'n Amstel Gold Race te maken met 16 gemeentes. En er zijn gemeentes die binnen een dag een vergunning verlenen. Ja. En er zijn gemeentes die de dag voor de Amstel Gold Race na een half jaar nog steeds geen vergunning hebben verleend. Dus dat blijft een heel lastig iets. En daarnaast, bij onze evenementen leven ook van, of kunnen leven van de heel veel vrijwilligers die we inzetten. En vrijwilligers, dat zijn eigenlijk niet meer zoals vroeger onbetaalde krachten. Dat zijn mensen die via een vereniging, een harmonie, een voetbalclub werken bij de Kerstmarkt of bij de Amstel Gold Race. En daar merk je ook wel dat toch dat de maatschappij verandert. Dat het voor ons moeilijker is om zo'n vereniging te vinden en voor zo'n vereniging moeilijker is om mensen te vinden. Ja, dat is toch wel belangrijk voor een evenement om het te bewerkstelligen. Ja. De maatschappij verandert en ik kan me ook wel voorstellen het begrip bij bewoners, omwonenden van een evenement, om te accepteren dat ze even voormiddag niet hun oprit op kunnen. Dus ik denk 10 jaar geleden was het een briefje in de deur en dan was het wel vrij oké, dan was het begrip er, maar dat, je hoort ook vaak, dat is niet meer nee, dat klopt. Bij iedereen zo, hè? Nee, zeker niet. Eigenlijk geldt dat bij elk evenement wat we organiseren, daar heb je te maken met mensen, bedrijven, die meteen als ze iets lezen van een evenement gaat plaatsvinden, meteen aan de bel hangen of op social media zaken gaan roepen. Ja, daar moet je mee omgaan. Wat ligt dat aan? Is er gewoon, iedereen denkt meer aan zichzelf en denkt, ik wil altijd op die zaterdagochtend om 10 uur met mijn auto naar daar, dus dat moet ook die zaterdagochtend kunnen. Precies zoals je het nu beschrijft. Wat er voor de rest gebeurt, boeit me verder niet.
Ja, ik denk dat is toch iets wat de ontwikkeling is geweest de afgelopen jaren in de maatschappij. Plus dat het ook gewoon veel makkelijker is geworden om jouw klacht ergens te droppen. Ja. En dat vroeger kreeg je dan een briefje en ging er een mail naar de gemeente en dan kreeg je na het evenement ergens een keer een reactie. Maar nu ga je natuurlijk via social media al roepen. Ja. De organisatie, wij zijn ook veel beter bereikbaar. Ja. En we staan ook veel meer open eigenlijk om zo'n klacht te ontvangen. Dus dat is ook wel dat is ook wel een issue. En dat kost ons als organisatie best wel veel tijd om toch al die meningen en noem maar even klachten te behandelen. Toen ik dit interview ging voorbereiden, toch een beetje voorbereiden, toen, ik schrok toch wel bij dit en ook bij anderen gewoon in het algemeen van, inderdaad, ik zat daar 6 jaar geleden met Roy. Toen schrok toch wel van, de tijd gaat gewoon zo snel. Ervaar je dat ook? Niet puur van dat gesprek, maar gewoon in het algemeen. Van, daar zijn weer 6 jaar voorbij. Ja, zeker. Ja. De Pepper Company bestaat nu in de maand juli 10 jaar. Ja, als je kijkt wat we allemaal de afgelopen 10 jaar gedaan hebben en hoe het begon. En in 2017 zaten wij samen en volgens mij 3-4 maanden later organiseerden wij de huldiging van Tom Dumoulin hier op de markt toen hij de Giro won. Ja, het voelt nog als vorige week dat we die organiseerden. Dus de tijd vliegt zeer zeker. Voelt dat beangstigend of ja goed, het is gewoon zo? En, we veranderen het niet, hè, dus het is niet, je hebt het niet in de hand. Nee. Voel je nog, de vorige keer heette de reeks de jonge ondernemers, voel je nog die jonge ondernemer of zeg je, nou goed jong, ik ben nu wel de ervaren ondernemer en ik weet wel hoe alle... Ja goed, de ervarenheid zit er zeker, ja. 10 jaar ondernemer, 15 jaar al in de evenementenwereld. Dus die ervarenheid zit er. Ja, jong, ik ben zeker niet jong meer. Nee. Maar ook nog lang niet bij de ouderen met 38 jaar. Maar een leuk voorbeeld is wel dat toen ik begon, aan de eerste jaren, was ik de directeur van een bedrijf met 4 mensen. En ik was destijds 7, 28. En iedereen was jonger. Nu ben ik 38 en die mensen wat ik nu ook in dienst heb, die blijven jong. Er zijn er 21, 22 en dan merk je toch wel dat daar 15, 16 jaar verschil tussen zit. Ja, dus dan merk je wel dat je ouder wordt. Ja. Gaat het in jouw vakgebied, in je wereld wel makkelijker nu dat je iets ouder bent? In de zin van toen zei je, ik was toen nog relatief nieuw in de wereld, althans zeker als eindverantwoordelijke. Ja. Dus je moet je toch misschien een keer extra bewijzen van oké, daar komt Roy Pakbier, hij organiseert de Amstel Gold Race, maar hij is daar pas en wie is het? Nu ben je wel toch een vaste wereld in de evenementenwereld en zeker in die wielerwereld. Je reist ook alle congressen en zo na, mensen kennen je. Maakt het dat makkelijker of voel je je sneller het begrip / respect ervoor? Ja, zeker. Ja. Nou, je merkt wel inderdaad dat enerzijds de leeftijd daar ook wel bij helpt. Maar daarnaast het inmiddels opgebouwde portefeuille van evenementen die we op dit moment organiseren. Of die we georganiseerd hebben of waar we bij betrokken zijn. Ja, dat opent zeker wel deuren. En dat is in de wielerwereld. Ja, we hebben eigenlijk alles georganiseerd wat we zouden kunnen organiseren, behalve een etappe in de Tour de France. Ja. Dat staat nog steeds op ons lijstje om ooit te organiseren, ergens in onze regio. Dat moet gaan gebeuren ooit. Dat moet gaan gebeuren, ja. Zeker. En daarnaast bijvoorbeeld een kerstmarkt gemeentegrot met 200.000 bezoekers op 1,5 maand. Ja, dat opent ook weer deuren in het Valkenburgse, in de regio. Maar ook weer daarbuiten mensen die je benaderen van, jij bent de organisator van de kerstmarkt. Ja. Dus door je portfolio te laten zien, opent dat ook weer deuren, zeker. Je bent tevreden waar je nu staat op dit moment met de Pepper Company? Als je dat je zegt, nou, ik ben nu 38 nu, in deze fase, we bestaan 10 jaar over een paar weken. Ik ben tevreden waar we nu met het bedrijf staan. Ik ben tevreden waar we nu staan, maar tegelijkertijd wil je ook ontwikkelen. En eigenlijk ontwikkelen op 2 manieren. Je wilt de evenementen die we hebben, bijvoorbeeld een Amstel Gold Race of een Volta Limburg Classic, die wil je doorontwikkelen. Je wilt gewoon bij de top van de wielerwereld blijven, ook zo'n kerstmarkt. En anderzijds, wij staan ook open voor nieuwe evenementen en daar zijn we mee bezig. We hopen gewoon op binnen nu en enkele jaren een aantal grote evenementen, met name op fietsgebied naar Zuid-Limburg te halen. Denk aan een Tour de France, denk aan een wereldbeker mountainbiken.
waar we met Shimano en Valkenburg mee bezig zijn. Dus we willen wel doorontwikkelen. Ja, je bent voor nu tevreden, maar het moet wel verder gaan. Ja. En ik denk zeker in de wielerwereld met de ontwikkeling van de vrouwensport zijn daar ook nog, van het vrouwenwielrennen zijn daar ook weer heel veel mogelijkheden natuurlijk. Zeker. Ja, ook dat weer, we hebben natuurlijk 6 jaar geleden gesproken. Toen was er nog geen Amstel Gold Race voor vrouwen. Nee. Inmiddels hebben we al 5 edities gehad. En het niveauverschil qua kwaliteit wat minder, maar ook gewoon de aandacht voor het vrouwenwielrennen is ontwikkeld, waardoor we in het Amstel Gold Race weekend niet alleen maar de mannen organiseren, maar gewoon eigenlijk een tweede evenement met de vrouwen erbij hebben gekregen. Het is niet even meer een klein hoofdstukje erbij, maar het is eigenlijk een apart op zichzelf staand. Apart op zichzelf, zeker. Ja. Je wilt steeds meer, met het bedrijf ook nog, dus je bent tevreden, maar het mag steeds meer worden. Natuurlijk hebben we het vorige keer ook over gehad. We hebben maar 1 dag, die telt 24 uur. Dus de vorige keer hebben we het ook gehad over hoe zit het dan met je balans werk-privé te vinden. Laten we eens even kijken naar wat je daar toen over zei. Ten eerste natuurlijk een goede vriendin achter je hebben staan die je steunt, dat zeker. Zonder is het vrij onmogelijk als je dan niet achter je hebt staan. De relatie moet gewoon goed zijn. Je moet de kans hebben om inderdaad, je hebt geen 9 tot 5 baan, dus nee. Soms ben je pas om 8 uur 's avonds terug en soms moet je op zaterdagochtend nog ergens naartoe. Of word je gebeld op zondagmiddag, dat moet wel toegestaan worden. Ja. Maar af en toe moet je ook om die balans te vinden je telefoon uitzetten of gewoon die telefoon eens even wegleggen. Of gewoon zeggen, dat feestje vanavond of dat netwerkevenement morgenavond, daar gaan we maar een keer niet naartoe. Nee. Anders hou je het ook niet vol. We zitten nog altijd hier, dus je houdt het op dit moment nog altijd goed vol. Ik hou het nog steeds vol, inderdaad. Want inmiddels, de vorige keer toen we spraken had je één kind volgens mij? Eén zoon en inmiddels een zoon en dochter. En dochter? Ja. Het valt nog allemaal heel makkelijk te combineren. Ja, makkelijk natuurlijk. Ook wij moeten soms keuzes maken die misschien niet zo leuk zijn. Ik weet nog dat mijn dochter begin dit jaar bij de carnavalszitting moest optreden, voor de eerste keer moest dansen. En papa kon er niet bij zijn, want papa was bij een congres in Zwitserland. Ja. Dus dat is dan wat minder leuk en dan zit je in Zwitserland filmpjes te kijken van jouw dochter. Maar ik moet wel zeggen dat ook ik persoonlijk daar wel een ontwikkeling heb gemaakt. Als je terugkijkt naar 5 jaar geleden, had ik ook wel een slapeloze nachten of lag ik s'avonds op de bank en was ik gespannen. Nu is het toch allemaal wat relaxter, maar ook omdat ik zeker tussen de evenementen door wat gas kan terugnemen en ook echt gas terugnemen. Bewust echt? Bewust, zelfs op de fiets stappen of zelf 's avonds een terrasje gaan pikken. Ja. Ook terwijl ik denk van, er ligt ook wel werk, maar ja, dat komt morgen dan wel. Ja. Dus wat dat betreft ook wel wat stappen gemaakt daarin. Ik heb zo het gevoel dat onze generatie dat misschien nog al iets makkelijker kan dan de generatie weer voor ons. Hè? Dat die misschien zoiets hadden, werken, maar dat wij iets meer hebben van heel hard werken. Maar ja, ook soms even wat je zegt, het gas terug. Ja, daar heb je wel gelijk. En je hoort inderdaad soms wel eens wat oudere mensen, in ieder geval ouder dan ik ben, die dan roepen 70, 80 uur in de week werken. Ja, natuurlijk, die weken heb ik ook, de weken van de Amstel Gold Race. Zo eigenlijk de hele maand maart en april werk ik ook 60, 70 uur en dan gaat er s'avonds ook een keer de laptop thuis aan. Ja. Maar zodra het kan, wil ik zeker gas terugnemen. En zitten er ook weken tussen van 30, 35 uur, waarbij je dan de resterende uren gebruikt voor je gezin of om mezelf lekker te gaan fietsen of iets dergelijks. Dus je bent er eigenlijk in de mate dat het kan tevreden over hoe dat op dit moment... Op dit moment ben ik daar tevreden over. Maar ik moet ook eerlijk zeggen, dat gaat ook het hele jaar door met ups en downs. En dat komt ook gewoon, we organiseren 15 evenementen per jaar. Het spreekt voor zich dat hoe dichter je op zo'n evenement komt, hoe harder die deadlines gaan worden. En hoe minder snel je een keuze voor jezelf maakt, maar eerder dus voor het evenement. Nou, zoveel jaar, bestaan 10 jaar Pepper Company, is natuurlijk je vrouw, partner en het gezin raakt er op een gegeven moment ook denk ik een beetje mee aan gewend om een beetje mee in die stroming te gaan. Zeker. Toch? Ja, het is niet niets nieuws opeens van de 2 weken voor Amstel Gold Race of nog langer en de week nadien
moeten we Roy niet gaan vragen om 3 avonden, weet ik wat te gaan doen. Ja, ik moet ook wel zeggen dat de ontwikkeling van mijn team op kantoor daar ook heel erg bijdraagt. Ja. Waarbij ik voorheen bij alle meetings zelf aanschoof. Hoeft dat nu niet meer? Hoeft dat nu niet meer. Nee. Kan ik ook dingen loslaten, omdat het team het oppakt. Waardoor ik dus wel vaker een avondje vrij kan plannen of iets dergelijks. Dus, maar sowieso het team, het gezin en is er ook wel aan gewend geraakt dat ik een aantal weekenden per jaar weg ben en ook wel eens 's avonds meetings heb. Ja, precies. We gaan een beetje afronden, nog even een blik op nog een beeldfragment waarin je zei, we hebben het er al kort over gehad, maar waarin je toen zei, waar staat mijn bedrijf over 5 jaar? Eind 2016. Zeker, ten eerste zeker de huidige evenementen nog mooier, groter, breder maken. Dat doen we bijvoorbeeld door bij de Amstel Gold Race een dameseditie toe te voegen. Dus we proberen voortdurend bij de evenementen te vernieuwen. Als je puur naar het bedrijf kijkt, ook daar meer evenementen. Wat meer loskomen van het wielrennen. Neemt niet weg, wielrennen blijft onze core business. Maar ik ben van mening dat 70-80% van een evenement organiseren is hetzelfde. En of ze nu hardlopen of zoals we in het verleden op de luchthaven Bake for Speed georganiseerd hebben. 70-80% is hetzelfde. Overal heb je een tent nodig, vergunning, veiligheid. Dus als je over 5 jaar kijkt, dan mag mijn bedrijf gegroeid zijn. En dan zou ik graag een aantal mooie, grote internationale evenementen georganiseerd hebben. En dat mag ook los van sport zijn? Dat mag zeker los van sport zijn, ja. Grotendeels gelukt toch, niet? Ik denk het wel. Los van sport komen? Ja, enerzijds bij de sport en de Amstel Gold Race heeft zich doorontwikkeld. We hebben de huldiging van Tom Dumoulin georganiseerd. In 2018 het wereldkampioenschap cyclocross, een heel grote internationale evenement. Dus wat dat betreft op sport hebben we die ontwikkeling echt wel gemaakt. Ja, en daarnaast wijnrestaurant Beland georganiseerd, de kerstmarkt in de gemeentegrot is er bijgekomen. Maar ook, wat er ook nog bij is gekomen, enerzijds noodgedwongen door corona hebben we de productie gedaan van een aantal vaccinatielocaties. En sinds een jaar, door de verschrikkelijke oorlog in Oekraïne, hebben we voor de gemeente Beek eigenlijk de productie en de coördinatie opgepakt van de gemeentelijke opvang. In de gemeente Beek, 500 vluchtelingen wat daar worden opgevangen. Dus totaal los van de evenementen, maar ook wel het projectmanagement wat we kennen van de evenementen, wat we nu inzetten bij dergelijke projecten. Ja, dan moeten we afronden met diezelfde vraag. We weten niet of er nog een nieuwe reeks komt, maar waar zien we jullie over 5 jaar? De eerste weet ik wellicht al, hopelijk die Tour de France georganiseerd. Zeker, hopelijk de Tour de France etappe, rit, meerdere etappes. En het liefst hier in de regio, Maastricht-Valkenburg. Maar stel dat zal niet gebeuren, maar ze vragen jullie om Nice-Marseille de etappe te organiseren. Prima, laat ze maar bellen. Ja, zeker, dat kunnen we zeker. Ja. En daarnaast ook wel toch alweer het ontwikkelen naast het wielrennen. Okay. En of dat een muziekfestival is of iets dergelijks. Ja, wij staan overal eigenlijk open voor om ons netwerk en onze ervaring in te zetten. Veel succes. Dankjewel.